Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Waar vind je je droomhuis? Er zijn natuurlijk heel veel sites waar je kan gaan zoeken. Dat hebben wij ook gedaan. En wat opviel was dat sommige sites, dat zijn dan meer de gerenommeerde sites, daar liggen de prijzen ook een stuk hoger dan op sites die net begonnen zijn of die wat minder bekend zijn. Ook is het heel belangrijk om gewoon naar de plek zelf te gaan en bij makelaars in de vitrines te kijken, prijzen te vergelijken en te kijken wat er zoal te koop is. Of er dingen bij zitten die een beetje bij jouw idee van wat je wil hebben passen. Je kan ook met mensen gaan praten in de kroeg natuurlijk, want er zijn ook heel veel huizen die staan ook gewoon niet nergens op een site. Er staat gewoon een telefoonnummer en dan weten alleen de mensen in de omgeving dat het te koop staat. En dan is het wel belangrijk dat je die mensen natuurlijk goed kent om heel makkelijk daarover in gesprek te gaan. Tenminste, dat vonden wij niet zo makkelijk. Ook omdat we de taal natuurlijk nog niet zo goed spraken. Nog steeds niet zo goed, maar wel een stuk beter gelukkig. Maar er zijn maar weinig Fransen die Engels spreken. Dus als je daarover in gesprek wil en een beetje het vertrouwen kan winnen van de mensen, ja, dat is dan moeilijk. Wij hebben uiteindelijk onze schuur gevonden op Le Bon Coin. Dat is zeg maar de Franse marktplaats. En daar zijn ook nog wel eens huizen te kopen. En ja, dat zijn ook vaak prijzen die schappelijke prijzen.